Bij de spoedeiskunde help van ziekenhuis Nijsmellingen in Drachten is het haast alle weekend raak. Bij tussen de 12 en 18 die het onder het indrinken binnen gaan te 4, rijdt ze soms zelfs uit de tijd en bedariëren. Als een weekend in de trein, schrik je daar nog van? Is dat opvallend? Nou, ik schrik er altijd van, want jonge kinderen die heel veel drinken, ja, dat is zorgelijk. Maar 2 of 3 in een weekend, ja, het is geen uitzondering meer. De Kaden, dat is het plak om sneeuwnieuwen op stap te gaan. Maar discotheken Feu en Champino moesten de dwarren dichtwaan van de gemeente. Dit weekend is er na het indrinken thuis of boeten net een plak om hinnen te gaan. Reden van zorg in het ziekenhuis. Kijk, nu was er nog steeds een vorm van controle. Op het moment dat kinderen binnen waren in de discotheek, konden ze eigenlijk niet meer drinken. Als die dicht zijn en ze gaan door met drinken, ja, dan verwachten we eigenlijk nog wel meer problemen. Jongeren die het op een pleintje in het centrum omhingen, liet je net bot onder de indruk van het sluiten van de kroegen. Ze hebben wel een alternatief. De keten. Ja? Ja, denk ik. En dan wordt het dronken? Dat weet ik nog net. Dat leidt erom wat de sfeer daar is. En van de controlerende functie van de kroeg gaan ze echt geen hege pet op. Ik denk niet dat mensen op een gegeven moment zeggen van nou ik stop er nu mee, want er zijn mensen die op mij letten daar in Veu. Dat is denk ik niet iets wat hen tegenhoudt. Ik denk dat het op zich wel een beetje hetzelfde bloedt. Ja. Dat het misschien ik wel minder. Maar Je hebt net de jongerij van Drachten gaat nou net los. nou, misschien wel, maar wij in ieder geval net. Ik bedoel, ik zou het zelf niet echt leuk vinden om gewoon op straat te gaan drinken en vervolgens niet te gaan dansen of zo. Nou is het mooi sneeuw, wat zul je morgen te doen, Joen Dwaan? Mijn tanden zit je. Ik ga te sneuwen.